en geint. Men roept altijd, hey Kees, kom hier, of Keesje, kom weer daar. Zij 's morgens vroeg of in de nacht, ik sta voor elkeen klaar. God vermoord de kat wat een toestand. Kom eruit hoor. Stel u eens voor, dan vraagt me zo'n meisje van de vlakte of ik even de politie wil bewaren. Ze komt er meteen terug. Is er maar 2 uur weggebleven, komt er zo'n raar geluid uit dat koffertje. Ik maak het open, komt er waarachtig een jonge wereldburger voor de dag. En dat wurm dat kijkt me aan of die wil zeggen, dag papa. Ik denk, zal ik het nou mee naar huis nemen? Maar nee, dan krijg ik ruzie met mijn 90%. Heb ik het maar bij mijn heer de commissaris gebracht. Ja, je beleeft wat als kruier bij de ASM. Het is me een mooie tijd geworden. Je bent wel verplicht om je leven te verzekeren. Anders ga je na je dood geen snikkerpietje meer om van te leven. Geen minuut kan een mens meer voor het station zijn. Of hij loopt de kans door stoomfietsen, automobielkarren, schoonmoeders en meer van die helse werktuigen ondersteboven te worden getieperd. En nou ook nog zulke vraagjes. Oh, u kent me niet, hè? Mijn naam is Kees van Haring. Mooie naam niet? Ja, maar die heb ik maar niet zo ineens gekregen. Ken je begrepen? Mijn grootvader, dat was maar een gewone haring. Mijn vader die noemde ze de pekelharing en mij noemen ze nou al de panharing. Eén ding is jammer. Ik ben getrouwd, weet u. Ja, en dat nog wel met een vrouw. Ja, had ik maar naar mijn vader zaliger bedoel ik geluisterd. Die zei altijd, jongen zei hij, vrouw nooit. Doe net als ik en blijf altijd vrijgezel. Maar, zei hij, als je toch eens zo stom zou willen zijn om toch te willen trouwen, dan zie je het dan te lappen op maandag. Dan geef je dinsdag de bruiloft, door de drukte wordt je vrouw wellicht woensdag ziek, donderdag haalt je de dokter, vrijdag gaat ze dood, zaterdag laat je ze begraven, dan kan je zondag zeggen ze zo, dat is de eerste lollige dag in mijn huwelijk. Ja, mijn vader dat was een jongen die wist wat hij wou, en die wou wat hij wist. Die vergeleek het huwelijk altijd met een muizenvang. Nee, maar dan moet u de plaat eens omdraaien, dan zal ik u aan de andere kant vertellen hoe hij dat bedoelde. Het is een mirakel. Ja, mijn vader die vergeleek altijd het huwelijk met een muizenvang. Dat gaat zo. Het huwelijk is de muizenval, de vrouw is het verraderlijke stukje spek en de man is het kleine onschuldige muisje. Zolang als je er nou omheen trippelt is er geen gevaar. Maar nauwelijks hij van een stukje spek geproefd, ploep, je zit erin en een knappe kerel die er weer uitkomt hoor. Maar mijn vrouw dat is geen stukje spek, dat is een heel varken. En wie is van dat alles de schuld? Adam. Ja, Adam. Als Adam beter op de zaakjes had gepast, dan hadden wij fatsoenlijke mannetjes nog allemaal in Adams tuintje gezeten, onder het genot van een fijne Manila-sigaar en een lekkere oude bol. Maar zo kwamen die wijven met die grote zuurappels uit wat te pret. Maar ik ben nou eenmaal getrouwd, en aangezien dat de laatste qua jongenstreek is die een mens kan uithalen, dan zal ik maar in mijn lot berusten. Nou, en mevrouw, je mag ze zien hoor, dat is een beeld. Eén ding is jammer, je hebt lelijke beelden ook. Afijn, zwamdrupen zou de Fransman zeggen. Maar om nou op het kruienvak neer te komen, verbeeld u, daar heb ik me gisteren een proces voor balisatie gekregen, omdat ik een Engelsman zijn vlerken heb lamgeslagen. U moet weten, ik zit doodgemoedereerd op mijn schoenenbak. Ik voet schoenen ook, weet u. Rijd me daar zo'n vent, zo'n Engelsman, maar met zo'n automobiel, zo'n stinkmachine zonder vaat ervoor, die rijdt daar vierkant tegen me aan. Ik verplettert mij nu, nee, automobielstuk, ik heel. Mijn kameraad die roepen, hoera, Kees die had de eerste rem voor de automobielen uitgevonden. Maar nou wou die Engelse chauffeur, die wou met me boksen. Ik zeg, hoor eens jij Engelse omgekeerde lurk, als jij wil boksen, dan ga je maar naar de boksers. Maar bij ons doen ze dat zo. En meteen geef ik hem een watje kou, dat hij met zijn snuit door zijn ribben zat te kijken naar zijn aard door de tralies. En nou kreeg ik proces voor validatie wegens dierenmishandeling. Nou, het kan mij mijn zorg wezen hoor. Dan ga ik maar weer voor een paar dagen naar Trooijdorp. Het kan mij niks bommen van ik zeg maar. Als ik nou in de baaien zit, dan hoef ik niks te doen. Als konen elk daar werken moet, ik hou er mijn fatsoen. Vraag men mij om te werken daar, ben kruier zeg ik dom. En laat me boodschappen maar doen, dan kom ik nooit weer om.